is of wie was Herman Broer eigenlijk? Herman Broer, dat was een oud-inspecteur van onderwijs. En dat was de eerste inspecteur van speciaal onderwijs in Nederland. En destijds zijn al die scholen, of heel veel scholen, naar hem genoemd. Heb ik nooit geweten. Ja. En hoe lang is dat geleden? 50 jaar. 50 jaar? 50 jaar. We hebben onlangs afgelopen zaterdag ons 50 jaar bestaan gevierd. Dus van de school in Remund. 50 jaar geleden was Herman Broer de eerste onderwijsinspecteur voor speciaal onderwijs. Klopt, ja. Is dit dan ook de oudste school die nog hem vernoemd is? Ja, in die tijd werden heel veel scholen naar hem vernoemd. In die tijd werden al die scholen naar Herman Broer vernoemd. In Rosmalen, in Rotterdam, in Delft. Het zijn allemaal Herman Broer scholen. Maar we weten niet of dit de eerste is. Nee, dat weet ik niet. Dat heb ik hem niet kunnen vragen. Ik heb hem niet gekend. Dus, ja, maar jongens, je komt hier nog hier. ja, Kijk. Die mevrouw stond op de speelplaats naar ons te wijzen van kom maar, we hebben een verhaal. We hebben een verhaal. Want ik begreep van, 50-jarig bestond. Ja, van de afgelopen school. zaterdag. Ja, Van der Zwaan. Programma onderweg van L1. Ja, ik ken ik wel. En hoe heb je dat gevierd? Groots. Geweldig. Ja? Ja, afgelopen zaterdag. Ja, ik zeg al net. Ja. Hij was echt enorm geboft met weer sowieso. Voor de speelplaats aan de achterkant kunnen we zo meteen misschien even gaan Ja, kijken. laten we maar hier lopen. Laten we ons even naartoe. Nou, ja, ik leuk dat je hier aan het zien komt. Ja, nou ja, kijk, we komen altijd... Ik ben net naar de brievenbus gegaan. Het is ook het uitgelangt gewoon. En toen begon ze allemaal heel druk te Ah, zwaaien. moeten we even kijken dat doen. Ja, We moeten even kijken dat we geen mensen in beeld krijgen. Die in beeld Ja, dat krijgen. moeten we natuurlijk wel even zoeken. Ja, dan laat eens omlopen. Ja, en dan laten we straks even de stag van binnen gaan zien. Maar ja, anders hartstikke even, dan lopen we even met meneer met hartstikke even een paar leerlingen erbij. Want we lopen nu naar de speelplaats. Dit is de VSO-afdeling van Oostwal. Aan de overkant is de SO-afdeling. SO betekent de lagere schoolleeftijd, zal ik maar zeggen. Oké. En hier zitten de leerlingen dan van 12 tot maximaal 20 jaar. En is Marianne eigenlijk een beetje de baas van de kant en Ja. G een beetje de baas heen? Nou nee, ik ben natuurlijk directeur van de hele school. Ja. En Marianne is coördinator van het SO. Ja. Ja. Nou ja, goed, hier op deze plaats hebben we het feest dus gevierd. De jubileumvlag, daar is er nog een onderdeel van. Die hebben we voor gehesen zaterdag. Hier voor allerlei spelletjes voor de leerling, hapjes, drankjes. Van 2 tot 5 was het dus groot feest. Maar hoe is het op dit moment in het speciaal onderwijs? Ja, hoe is het in het speciaal onderwijs? We hebben met passend onderwijs te maken. En dat is nog niet zo'n probleem, maar het grote probleem is dat we moeten verevenen. Dat betekent dat sommige regio's die moeten bezuinigen, die moeten geld inleveren om dan andere regio's door te sluizen. En met name Limburg is daardoor getroffen. En dus je ziet ook getroffen? Veel zijn ook getroffen, ja. Maar veel vallen dus onder samenwerkingsverbanden. Feitelijk zijn die samenwerkingsverbanden leidend doorin. En die moeten dus geld, die moeten gaan bezuinigen. Maar hoe eerlijk of oneerlijk is dat dan? Ja, dat is de grote vraag dus. Want Veervingen dus, wie dat bedacht is geworden, dat het niet zo is dat ze appels met appels vergeleken hebben. Bijvoorbeeld in de Randstad, kan je zich voorstellen, doen die grote steden, Amsterdam, Rotterdam, die hebben enorme potten geld van het grootstedenbeleid. Die is er alles aan gelegen om leerlingen van de straat af te houden. Dus die hebben ook, zal maar zeggen, subsidies verstrekt aan scholen. Nou, dat systeem kennen we hier bijvoorbeeld niet. Snap je? Dus die hebben uit verschillende potjes geld gekregen. We kregen feitelijk alleen maar vanuit onderwijs geld. Ja, en toen hebben ze gekeken van, hé, maar daar is te veel geld naartoe gegaan. Er zijn te veel leerlingen naar het speciaal onderwijs verwezen. En door minder, maar ja, dat houdt dus ook te maken met door andere potjes worden. Maar betekent dat je dan tegen
potentiële leerlingen Nijmegen verkopen? Hey? Dat probeert ze natuurlijk ten alle tijde te voorkomen. Maar goed, dat lijkt wel een druk erop. En wat ze dus zus is dat leerlingen voorheen kosten die altijd tot 20 jaar maximaal hier zijn. Nu zit het samenwerkingsverband voor het speciaal onderwijs maximaal tot 18 jaar. Mits helpt dan bijvoorbeeld in als we hier leerlingen hebben die van toeleiden zijn naar arbeid, naar een betaalde baan. Dan kunnen we kinderen dat onderbouwen. Dan kunnen ze een verlenging krijgen daarvoor. Dan kunnen ze een verlenging krijgen. Ja. Maar op het moment dat er geld bezuinigd moet worden, dan wordt dat natuurlijk steeds lastiger. Ja, goed, wat ik al zeg, het is van 20 jaar naar 18 jaar gegaan. Ja. Ik ben niet bij de monsterstraat, want dat heb ik heel veel. Ja. Komen de mannen ook het vertellen? Ja, zeker. Goed zo. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ik ben Bas. Ik ben Maarten. Maarten en? Vincent. Maarten, Vincent en? Kai. Kai. Ja, ik zie je altijd op televisie. Oh, dat zou zomaar kunnen. Van Ongeveer. Dat zou zomaar kunnen. Kiekers van alle leeftijden. Zo is dat. En jongens, is een beetje een leuke school hier. Ja, leuke school, ja. Zeker. Ja, en waarom? Omdat het veel rustiger is dan een normale school. Dan kun je ook beter concentreren. Want dat is leg dat eens uit waarom het voor dich heel lastig is om dich te concentreren. Omdat ik autisme heb en dan is het een beetje moeilijk allemaal. En dan kan ik niet zo goed tegen al die drukte. En hoe doen ze dat hier dan, op deze school, om te zorgen dat jij je wel kunt concentreren? Kleinere klassen en minder kinderen. En dat kost natuurlijk, En dat kost natuurlijk extra dat kost wat extra geld. Ja. Als er nou mensen zitten te kijken, hè, die centen verdelen richting het onderwijs, hè, Ja. wat zouden jullie dan willen zeggen tegen die mensen die misschien ook wel voor deze school Dat speciaal willen bezuinigen? Dat speciaal onderwijs niet zoveel moet kosten. Ja. En dat het ook gewoon zo gewoon ook een normale school is, maar het is voor speciale kinderen. Met een speciale aandoening. Want hij heeft autisme en jij? Ik heb ook autisme, PDNOS en dyslexie. Nog wel andere dingen. Dus ja. Is dat lastig voor jou om dat wel eens uit te leggen aan mensen? Want Nee, voor mij is dat niet echt heel lastig. Ik kan het gewoon tegen mensen gaan zeggen. Of ik kan met iemand praten zo van, over mijn autisme of over mijn ADHD of wat ik nog meer je kunt er heb. goed over praten. Ik kan er gewoon normaal over praten, ja. Want aan de buitenkant zien ze niks. Ja, aan aan je, de hè? buitenkant zien ze niks, maar als ze van binnen zien, dan zien ze al die heeft autisme. En als je niet op school bent, hè? Ja. Is het dan ook zo dat je grote druktes liever uit de weg gaat? Nee, ik zoek altijd meer de grote druktes altijd op bij. Toch? Eerlijk Ja? gezegd, bij mij zelf zo, ja. Wat doe je graag in je vrije tijd? In mijn vrije tijd doe ik het altijd het liefste gamen altijd. Gamen. Gamen, ja. Dat is Nog een dus, bepaald lievelingsspel. bepaald lievelingsspel, CSGO. En waar ben jij nou goed in op school? Wat is je Mijn beste lievelingsvak? vakken, mijn lievelingsvak is geschiedenis. Dat is mijn lievelingsvak. En technologie. Oké. En hoe oud ben jij? 14 jaar. En dit jaar word ik 15. Jezus man, wat ben Ja, je groot. Ja, ik dacht dat u dit zo van denken van nee, 17 jaar. Dat zeggen heel veel mensen soms. Ik had het, als je gezegd had dat je 18 was, had ik het ook nog geloofd. En hoe oud ben jij? Ik ben 14. Je bent 14. En jij? 16. 16. En waar ben jij goed in? Rennen. Echt waar? Mhm. Jij houdt van sport? Ja. Oké. Doe je dat ook bij een club of zo? Nee. Gewoon voor jezelf? Ja. En op school? Wat doe je op school? Gewoon remmen. Gemmen. Uiteraard. Uiteraard. Wat weten jullie al wat jullie graag willen worden? Ja, ik weet het. Vertel. Voetballer. Maar dat ben ik nu al. Want ik voetbal bij SCH. In het G-team bij Herten. Voorin, achterin, middenveld? In de spits. Oké, dus je schopt er regelmatig eentje in. Ja. Oké. En jij? Wat wil jij later worden? Linnenclowns. Ja. Serieus? Ja. Oh, dat vind ik wel stoer. Denk je dat je dat kan? Ja, ik denk wel, ja. En jij?
Ik wil iets met ICT gaan doen, wil ik iets. Maar soort van wat met ICT, dat weet ik nog eigenlijk zelf niet zeker eigenlijk, echt. Dat ik met ICT wil gaan doen, maar ik wil wel iets met ICT doen. Hoe kunt je nou die jongen helpen met hun druimen? Daar gaan we wel vanuit. Van de druim gaan we wel uit, ja. En dan is het maatwerk. Dat is echt maatwerk. En sommige druimen, ja goed, dan zullen ze moeten ervaren dat die niet waargemaakt kunnen worden. Er werden toch hele specifieke dingen natuurlijk vaak gevraagd. Maar wat enigszins wel waar te maken is, daar gaan we voor. Stel nou wat staat er bij jou op nummer 2? Stel dat voetballer niet lukt. Dan ga ik misschien werken in het PSW-gebouw in Herten, gewoon mensen koffie geven en zo. Dat vind ik wel een leuke droom. Nou weet ik dat door bezuinigingen in het speciaal onderwijs er nog gestreefd wordt om zoveel mogelijk ook kinderen in het reguliere onderwijs onder te brengen. Dat verloopt niet altijd even vlekkeloos. Zeggen jullie alle drie dat jullie niet op een reguliere school zouden willen zitten? Nee. Ik zou het wel misschien op willen zitten, maar ik vind alles gewoon goed zolang ik leer. Dus je zou het wellicht ook op een reguliere school willen, kunnen? Misschien zou kunnen, ja. Misschien, maar dat is zelfs niet echt zeker. Hoe lastig is dat? Ja goed, hoe lastig is dat? Wat ze zien is dat in het reguliere onderwijs de problematiek natuurlijk ook wel behoorlijk toeneemt. En het punt is, de leerlingen leren hier natuurlijk ook, alleen vaak vertraagd en anders. En zeker als je naar het VSO kijkt, het is vooral praktijkgericht. Dus onze leerlingen die struimen veelal niet uit met diploma's of weet ik wat. Maar wel met een bagage aan praktijkervaring. En op die manier hopen we ze een goede plaats in de maatschappij toch te laten vervullen. Waardoor ze toch zoveel mogelijk zelfstandig kunnen participeren in die maatschappij. Dat is het streven. Marjan, komt er eens bij. Mooi gezegd. Want als we dan afsluiten, ga je deze school de 100 jaar volmaken? Ja, dat denken we wel. Dat denken we wel. Ja, die zal er voor deze leerlingen hard nodig zijn. Ja. Dankjewel. Graag gedaan. Heel veel succes. Bedankt. Bedankt voor het binnenhangen. Want we reden langs en we worden direct Dat is toch fijn. Hey, dankjewel dat we even konden kletsen. Ja. Vond je het leuk? Ja. Ik vond het Ja, zeker jongens. leuk. Ja, Ik nou, hoop vanavond op televisie. Hè? Nee, niet vanavond, maar dan ik stuur Kijk wel het even een wel. mailtje Heel goed. en dan krijgen jullie dat te horen. Oké. Oké?